We zitten in Zweden, aan het Wenameer. Camping Bomstad Baden, vlakbij Karlstad is dat. En vandaag gaan we nog wat noordelijker rijden. Vanaf Karlstad nemen we de 63 tot Philipsstad. En daarna de 26 richting het noorden. Muziekje aan, radioparadise.com. Een heerlijke route. Overal meertjes, houten huizen, het is genieten. We rijden over de 26. En wij noemen het de Merenroute. Het is een geweldige mooie, een hele mooie route. Niet druk. Je rijdt er 80 km per uur, tweebaansweg. Het is gewoon genieten. Wel een beetje weinig parkeerplaatsen, soms rijden er eentje voorbij. We staan hier nu op een parkeerplaats vlak naast de weg. Maar maakt niet uit, hij is helemaal niet druk. Het is geweldig mooi. En we gaan dus naar onze nieuwe camping. Waarvan ik de naam even niet meer weet, want het is Zweeds. Maar die staat ook heel erg aangeschreven. En hoe dat eruit gaat zien, dat volgt. En dan gebeurt er dit. Zo, die tik die was wel heel hard. Maar we zien nog niks aan de ruit. Of toch? Maar de route die blijft gewoon prachtig. Van Karlstad naar Philipsstad. En vanaf daar de Rijksweg 26 op. Tot de E45. Die hebben we hier. En dan gaat het richting Mora. Mora ligt midden tussen een aantal meren. En onze camping Vama Badets, ligt aan het meer Orsa Schön. Ik zal het ongetwijfeld verkeerd uitspreken. En dat meer is samen met andere meren in de regio miljoenen jaren geleden ontstaan door een meteorietinslag. Het is hier totaal niet diep. Je kunt zo 100 meter het water in lopen. De camping die heeft ook een kleine keuken voor een pizza of een hamburger. En er staan behoorlijk wat Nederlanders hoor hier op deze camping. We gaan een stukje fietsen, het is prachtig mooi weer. Helemaal rond het meer, dat is een dikke 40 kilometer. Ik moet wel zeggen dat we hadden een slechte nacht vannacht. We hadden muggen, Zweedse muggen. Als je in een camping bent aan het strand met zout water, heb je geen muggen. Hier heb je overal zoet water, hoggetjes dicht de volgende keer. Hè? Dat was een ramp, maar het is nu prachtig weer. En we gaan een lekker stuk fietsen. Dit riviertje dat heet de Vårmå. Vandaar ook de naam Vårmå Badets, de naam van de camping. En het riviertje dat mondt uit in het meer. Onze route-app Komoot die stuurt ons langs de mooiste dorpjes. En dan komen we bij het plaatsje Mora. En dan zien we een andere camping. First Camp. Het ziet er geweldig uit. Mora, bitterballen. Bitterballen en kroketten. Bitterballen? Ik ben al 11 jaar met gezin. En in die 11 jaar denk ik dat ik 1 bitterbal heb gehad.
Als jij eet ze niet, nou ja, dan ben ik zo solidair, eet ik zo op. Dus op zoek naar een bitterbal. Mora, dat is een leuk stadje hoor. Een echt toeristenstadje. Veel Noorse vakantiegangers, want Zweden is namelijk goedkoper in levensonderhoud dan Noorwegen. En dan kom je graag de grens over. Dit houten paard, dat is het zogenaamde Dalarna paard. Gemaakt voor de wereldtentoonstelling in New York in 1939. Tegenwoordig kun je kleine replica's kopen die hier in Mora worden gemaakt door het bedrijf Niels Olsen. Nou, je zou zeggen dat hier toch geen treinen meer rijden, gezien dat onkruid allemaal. Maar toch, dit baantje maakt deel uit van een toeristische treinroute van het zuiden naar het noorden van Zweden. Zo'n 100 kilometer boven de Poolcirkel. We rijden helemaal om het meer Orsasjön. Prachtige vergezichten. En dit is een vogelkijkplaats. Op het bordje daar staat: pas op voor treinen. Je ziet hier allerlei vogels, kievieten, wintertaling, de sterren, de wulp en ook de visarend schijn je hier te kunnen zien. Maar ja, wij hebben geen goede camera's genoeg om dit allemaal te filmen. Maar het is een hele mooie plek. Het is warm, heet zelfs, tijd voor een versnapering. Net even in de supermarkt in Orsa een paar boodschappen gedaan. En bij het uitrijden van het stadje zie je dit prachtige kerkje. We vertrekken vanuit de camping richting Mora. En hier bij deze brug zien we een andere camping, First Camp. Dit is de vogelkijkhut. En hier komen we bij de supermarkt. En zo komen we weer terug. Alles bij elkaar 45 kilometer. ...28 juni, we zitten in Zweden. Laatste dag deze camping. De weersvoorspellers hadden het goed door. Het zou vandaag gaan regenen. En dat doet het ook. Het begon om 11:30. En het houdt voorlopig nog niet op. Het is ook een beetje leeggestroomd hier. De meeste mensen zijn weg. Thermotour staat er nog. Ik ben met mijn filmpje bezig over Denemarken. Zometeen komt dat online. En zo komen we de dag wel door. Eergisteren toen we hier naartoe reden, toen hoorden we een flinke tik op de ruit. En we konden niks zien. Maar vanmorgen, voordat de regen begon, hebben we ons verduisteringsgordijn weggehaald. En wat zien we? We zien hier een barst. Dus in die tussentijd tussen die tik en vanmorgen is die barst toch wel aardig ver weggekropen. Ik hoop dat die blijft zitten totdat we weer terug zijn in Nederland. Morgen gaan we waarschijnlijk, we hebben er nog niet helemaal door, maar we denken dat we morgen richting Noorwegen gaan rijden. En vanavond eerst eventjes wat proeven uit de kleine keuken van de camping. Oh. En dat valt niet tegen. Hamburger met friet en mayo. Dat ziet er best lekker uit in jouw salade trouwens ook. Geitenkaas, salade. En frietje hamburger. Frietje hamburger. Nou, dan kan ik dan mee uit de voeten. Goedemorgen Joop. Ben ik al in beeld? En dan weer vroeg op pad zie ik. Over 200 meter sla linksaf naar Orsavegen. Ja, we verlaten deze camping. Maar het was een prima camping. We hebben ons goed vermaakt. En de regen van gisteren is al weer voorbij.
plaatsgemaakt voor iets koeler weer Sla en een beetje linksaf wind. naar Orsavede. En we gaan nu richting Noorwegen. Euro's of zoiets? Reuros. Ja? Ja. Denk In maar ieder aan, denk maar aan euro. In ieder geval een stuk onder Trondheim. Ja, zeker. Dat is de bedoeling. En tot nu toe. We zijn anderhalve Lijn week 1 onderweg. kilometer doorrijden op Anderhalve Orsavede. week, maar voor mijn gedachten is het wel een maand, hè? Jongen, wat hebben we meegemaakt? Dit ook. Mooie fietstocht. Hier rond het meer. Leuke mensen ontmoet. Jan en Dini. Het Weerselo. Nou, geweldig. Op naar Noorwegen. Goede reis. Door een stomme fout hebben we geen dashcambeelden meer van deze mooie trip. Je moet gewoon op tijd backuppen, Tem. Gewoon een beginnersfoutje. Hier zitten we in Idre, vlak voor de Noorse grens. Even boodschappen doen. We zitten in Noorwegen. Eerst hadden we Zweden. We zijn net de grens overgegaan. Het is een hobbelweg hier. Volgens mij behoorlijk achterstallig onderhoud, want dat gaat toch de grens over. Maar het is hier hoog, het is hier koud. De temperatuurmeter gaf 12 graden aan. Net toen we boodschappen aan het doen waren in, weet je, hoe heet dat ook alweer? Idre. Woei het ook heel hard buiten. Frisjes, 12 graden, vest weer aan. Ik denk dat vanavond ook de lange broek en de sokken weer aangaan. Maar het is een mooie rit. En we hebben de eerste eland gezien. Dat was nog in Zweden, dat was een Zweedse eland. Ik heb nog aan hem gevraagd, waar kom je vandaan? Hij zei uit Zweden. Maar het was een mooi ritje. Nog een uurtje denk ik, 1,5 uur. En dan zitten we op de camping. Even een lekker bakje koffie, net over de grens bij Vlutningen. En nog even een foto gemaakt van een Zweedse motorrijder. Met zijn eigen toestel natuurlijk. En dan onze bestemming. Camping Roste. Het ging vandaag richting het noordwesten. Over de Rijksweg 70 richting Idre. Dat hebben we hier, vlak voor de grens. Hier heb je de grens. En na de grens gaat het richting het Noorse plaatsje Os, vlak onder Reuros. Hele grote camping en we hebben hier een prima plek. In ons volgende filmpje zie je dat het weer niet al te best is. Vinden we dit leuk?